prachtig en een heel bijzonder beroep wat ze vroeger hierden. Keihard werkie, gewoon heel weinig centjes. Ja, het zou zonde wezen dat dat verdwijnt. Wij binnen hier maar de jonge vissers onder zeil. Een clubmeesken bestaat uit jonge lui van nou 12 maar ik volwassenen en wat wij proberen is de zeilende visserij, de oude ambacht te behouden. Nou, dit is dus het netten repareren. Hier heeft er waarschijnlijk een krab in gezeten en die heeft het helemaal kapot gemaakt. En uiteindelijk moet je het dus weer helemaal repareren. Dat heb ik hier gedaan. Nou, vroeger als klein meisje hielp ik hier eigenlijk al op de haven met de visserijweek met vis verkopen. Toen wilde ik eigenlijk al heel graag meedoen, maar toen was het er nog niet. En toen, jaren later, is het opgericht en toen ben ik er uiteindelijk weer bijgekomen. Dus eigenlijk was het een jeugddroom. Het zag er altijd heel avontuurlijk uit en heel spannend. En ja, ik zag altijd die mannen vroeger naar zee gaan en eigenlijk wilde ik dat ook gewoon doen. En dan wist je graag vissen? Ja, dat is wat leukst om te doen, ja. Ja, ik vind gewoon geschiedenis ook wel heel leuk. En het is wel ook levende historie natuurlijk. En je bent met de natuur bezig en met de elementen. En ja, het is wel echt avontuur. En dan hebben we een oldsplits. Door omstandigheden ben ik, mijn vrouw is toen overleden, ik kwam alleen te staan en dan was dit voor mij een gigantische ervaring om met de jongen, om de jeugd, het oude vakmanschap over te brengen. Ik ben altijd zeilmaker geweest, altijd met bootjes bezig geweest, vooral oude schepen dus, dat boeit me. Dat oude Tupperwareboel, dat vind ik allemaal prima, maar ik houd met oud hout. Hol de jeugd er nog wel aan? Ja, dan kan ik van alles en nog wel zeggen, maar sinds dat ze die mobiele telefoontjes uitgevonden hebben, is er aanzienlijk minder geworden de activiteit. En ik ben blij dat er nu weer toch weer 2 of 3 jonge jongetjes bijgekomen zijn en dat is gewoon hartstikke leuk. Ja, straks van april dan gaan de Jaltsies te wetter, of ze is nou te wetter, maar dan geven ze vaak klim uitzien. Als we daar naar IJsselmeer op gaan, er waren er nog één. En nou, het stiert er mooi bij. Hé, wat een rust nou. En dan lessen we het schip op koers en dan zielen we vet. Ja. En dat is dan ook een genot.